Oer een perier vertrekken en komen op spoor 5B van het Ljouwerterstation langere treinen op de spoorlijn Ljouwert-Greens. Het gemeentebestuur wil het station daarop aanpassen. Nou, het voorstel van het college is om het perron waar we nu hiervoor staan, om die te verlengen. Dat kan niet naar die kant, richting de spoorovergang Schans. Dat betekent dat je daar door de perronoverkapping, de zijwand daarvan, dat je daar door moet. En daarmee tast je de perronoverkapping aan en daar zijn we geen voorstander van. En nu zijn er ook een aantal andere partijen, waaronder de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed en Huis en Hiem. Die zeggen van nou, dat vinden we toch niet zo'n goed idee. Dat is zonde voor de historische perronoverkapping. Waarom nou toch onderzoek naar deze aanpassing is een van de vragen die de PvdA stelt had aan het college. De partij is voorstander van een orenvariant. Dat is een variant die ervoor zorgt dat er een extra perron wordt aangelegd aan de zuidkant. Zodat de treinen die er dan aankomen niet door de kap heen hoeven. Die variant kreeg in 2014 geen meerderheid in de gemeente Rieën. Hoekstra denkt dat met de aanwijzing van Monumentenzorg en de Welstandscommissie om de kapen aan te passen, nou wel een riedsmeerderheid te helpen is voor een perron aan de orenkant.